Lijkt wel een postkantoor, maar ja, wij bezorgen wel op tijd. De voorbereidingen van de Marathon Zeeuws-Vlaanderen zijn in volle gang. Want op zaterdag 11 april is de hardloopmarathon al aan de beurt. En op zondag 12 april de wandelmarathon. Onderdeel van die voorbereidingen is het gereedmaken van de startnummers. Stickers plakken. Inpakken van startnummers voor de marathon. We sorteren op de postcodes en gaan het rondbrengen. Is dat een leuk klusje? Oh, het gaat wel. Ja, het gaat wel. Lijkt wel een postkantoor, maar ja, wij bezorgen wel op tijd. En dat bezorgen doen de vrijwilligers allemaal zelf. Een klusje wat nog niet zomaar is gedaan, want het zijn veel startnummers. Minimaal 800 van de marathon. En dan nog, de aflossingsmarathon nog. Bent u dan niet beu na 500 al? Nee hoor, nee helemaal niet. Het is vrijwilligerswerk, dus daar doen we het voor. Het is gevangeniswerk. Maar ja, het is wel gezellig met z'n allen. We sorteren op binnen- en buitenland en de regio. Binnen- en buitenland gaat toch gewoon via de post. En regio, ja, dat bezorgen we zelf. En is dat leuk werk? Ja, als het mooi weer is wel. Kijkt u nou uit naar de dag zelf? Jawel, ook dan gaan we weer helpen dus. Want wat doet u meestal dan? Dan zitten we bij de finish in de tent. De mensen ontvangen, afstempelen van boekjes en 's morgens medailles klaarmaken. Dus we hebben werk genoeg. Ik ben wandelcoördinator, dus voor de zondag. We zorgen dat eigenlijk alles volgens de regels loopt. En dat iedereen plezier heeft om de wandelmarathon te volbrengen.